Wij gooien de vensters hier. We hebben 41 projecten, die zijn eigenlijk heel concreet. Er zitten ook 41 producers achter. En het is de bedoeling om die 41 projecten nu vanuit de conceptfase, dus het bedenken van wat zo'n project is, echt naar organisaties te krijgen. En daar zijn we nu mee bezig. Dus komend jaar draait voor u vooral om informeren en activeren. Ljouwert, Sisma Friesland, dat is de culturele haardstad van 2018 van Europa. De organisatie krijgt zijn linkende wijs stal. Vrijwilligers en professionals bouwen om een grut, iepen meerskipsverhaal van Friesland in Europa en Europa in Friesland. Iepen wordt deze week pas weer echt. De culturele haardstad smiet de vensters iepen. Nog even wat er eerder badden. We beginnen in 2011. Op zo'n december is er een stedencommissie en daar mag ik in sprutsen worden. De debutière had een brief gestuurd ondertekende door bekende Friezen die het voor de culturele haardstad binnen. Een vreemdelist. En ze uit de provincie erbij 100% het tekenen. Klik het Rusland wel. En dan de stemming over de culturele haardstad. Stemming is gesloten. Er zijn 43 stemmen uitgebracht, waarvan 29 voor en tegen 14 is het aanvaard. We doen het samen met de provincie. Die heeft een aantal budgetten die ze beschikbaar willen stellen. Daarmee kunnen we voorlopig vooruit. We gaan dan de programma's verder maken. En dan zullen we zien, komt er ook geld vanuit het bedrijfsleven, vanuit andere instellingen. Het is een ambitie van Friesland. Ljouwert loekt dit van Friesland. En we zetten Ljouwert nou echt als centrumstad del. En Ljouwert zal daar grif zien bijdragen aan leveren. Eindhoven, Leeuwarden en Maastricht. Yes. Vanaf maandag is een soort militaire operatie, 7,5 maand, volgende ronde bidboek, dat gaat helemaal over de kop. Je gaat niet voor niets naar de finale. Hè? Dus, en dan weet je ook dat je weer als het ware aan het trainen moet om ook die finale te winnen. En wat ik vooral de laatste weken merk, die flow van de culturele hoofdstad, hè, dat wil iedereen gewoon winnen. Dus ik ben nog een beetje bescheiden, want de wedstrijd wordt nog gespeeld. We zijn zo consistent, maar wat we in het bidboek ook aanjoen het wie echt meerskip. Dat viel dus bij de meesten. Het wie ontspannen en takelijk heel scherp op de Europese thema's. The panel recommends the Dutch government, the minister, to nominate European Capital of Culture 2018, the city of Leeuwarden. Tja, joeg hij. Maar wat dan? Je volle wat. Maar hoe en waar begin je? Hey, dit is leuk hier. Iedereen kan je sap binnenkomen? Ja, dat is de bedoeling. Ja, we hebben geprobeerd om zo laagdrempelig mogelijk toegang te bieden tot Leeuwarden Friesland 2018 eigenlijk. Patricia Klomp zit uit namen van de culturele haardstad bij de ingang van de Blokhuispoorten. Een welkom plekje waar je ook naartoe komt als je een vraag hebt of als je even van gedachten wil wisselen over je project of wat dan ook. Of even informatie wil halen. Begrijpt iedereen wat culturele haardstad is? Steeds meer, gelukkig. Ja, het is ook een soort olievlek die zich aan het uitspreiden is. Het leuke is dat je, als je in de organisatie zit, natuurlijk heel erg in je cocon zit en heel goed begrijpt wat het allemaal behelst en wat het doet. En nu zien wij ook, zonder dat we dat in de gaten hebben, dingen ontstaan omdat we culturele hoofdstad worden. Waarvan je denkt, hé, dat is wel te gek dat die energie nu aan het groeien is eigenlijk. Wat is het meest idiote wat ze mij binnen kan binnen? We hebben de hele idiote dingen gehad. Ooit kwam iemand met een idee om iets met machinegeweren te doen. En er zat een hele gedachte achter, maar dat vonden wij toch een beetje te ver gaan. Maar eigenlijk zeggen wij ook, doe het vooral. Wij oordelen niet en wij zeggen ook niet, dit is goed of dit is slecht. Hè, als daar vanuit de gemeenschap een gedachte bij is en publiek blijkbaar ook. Vinden wij dat prachtig. Dat is wat we eigenlijk willen. Het is niet van ons, maar het moet vanuit die gemeenschap omhoog komen. Dus doe het dan. Logo huisstijl.
Tim heeft al wel zeg maar, het helemaal gefine-tuned, het logo. Die er net zo hangen eigenlijk. Ja. Je moet de meesken, de mingerskip in Friesland en de boeten dus no bereiken. Communicatie. Dit zijn de laatste besprekings die directeur marketing Hanita van der Schaaf had met bureau Piraat in Den Haag. Creatieve meesken. Die maakt zijn kranten die tussen dagen verschijnt. Die maakt zijn nieuwe website die er ook al aan zit te komen. Maar goed, als jullie spectaculaire ideeën hebben. Nou, dingen die je als eerder ideeën hebt zeker gedaan, mogelijk zijn. Dan, ja. Het is ook leuk om een beetje met virus te laten verspreiden. Ja. Zodat je dat echt misschien op een... we kunnen nog niet hoe. Dat we daar eens op verzinnen. Want van daar start het. Ja. Dan gaat het naar buiten toe. Ja. En die maken ook al een nieuw logo. Dat de komende 4 jaar tiger hier bij zil in Hulp-Friesland. Er is ons gevraagd om een icoon te creëren ook, met een karakter. En eigenlijk de Minskip, dus eigenlijk het samen zijn, het verbinden met elkaar, ook te behouden. Dus eigenlijk de ronde vorm en het karakter, de transparantie eigenlijk die er doorheen zit. Ja, dat is eigenlijk iconisch weergegeven waar Culturele Hoofdstad Leeuwarden 2018 ook voor gaat staan. Dus dat is even Leeuwarden-Friesland. Het managementteam van Culturele Haardstad is blij dat het nog Safir is. Want ze lijnen al een paar maanden achter op het schema. Nu kan ze verder mee, doe dit en doe dat. Voorzitter is de algemeen directeur van Culturele Haardstad, oud-omroepbaas Ton van Dijk. Ik hoor je steeds in het MT roepen van we moeten opschieten. Ja. We moeten het zo hard, want 2018 is dan nog lang niet zo ver. Nee, maar dat is ook de grote valkuil natuurlijk van zo'n project. Dat je denkt van 2018 is nog heel ver weg. Maar toen ik 5 januari weer begon na het nieuwe jaar, dacht ik wel van ja, het is nu nog minder dan 3 jaar. En er moet nog ontzettend veel gedaan worden. Dus nee, ik denk dat we echt moeten opschieten. En zeker in deze fase. Want we moeten zorgen dat en de mensen in de Minskip begrijpen waar Leeuwarden-Friesland 2018 over gaat en waarom dat voor hen van belang is. We moeten zorgen dat de projecten van de grond komen. En we moeten zorgen dat we het geld wat er nog moet komen, dat we dat ook binnen gaan halen. Dus ik denk dat het heel erg belangrijk is om op te schieten. Die mensen krijgen een krant, die krijgen een website, een nieuw logo. Dat is allemaal eind deze maand. De projecten, dat loopt ook wel. Maar het geld? Nou ja, het geld en de projecten en hoe je erover praat met de Minskip is eigenlijk allemaal even belangrijk. Dus, en het geld is zeker nog iets wat geregeld moet worden. Er is al een groot deel van het geld is binnen. Maar we moeten ook nog een gedeelte van het geld binnen gaan halen. En dat betekent dat we met de overheden moeten gaan praten, gemeentes. Maar ook met fondsen en met bedrijven. Maar die haast, maakt dat dan niet dat het te haastig wordt misschien? Nee, zeker niet. We denken natuurlijk heel goed na. Maar kijk, als wij hier intern zeggen dat we moeten opschieten en dat we dat tegen elkaar zeggen, dat is natuurlijk nog wat anders dan dat we heel haastig naar buiten treden en iedereen heel erg onder druk gaan zetten. Dat is dan juist niet de bedoeling. We willen juist zorgen dat we het verhaal heel goed vertellen, zodat iedereen ook begrijpt van waarom het belangrijk is dat je meedoet. Dat iedereen in de Minskip meedoet. Dus dat het iets is van heel Friesland en dat het gaat om meedoen, maar ook om kijken hoe je het mogelijk kan maken. We hebben onlangs in Parijs vreselijke aanslagen gehad. En daarna was ik op een bijeenkomst waar Janne Wieske de Vries, de gedeputeerde, sprak. En die zei, Iepen Minskip is eigenlijk het antwoord op de aanslagen in Parijs. Dat is ons antwoord. En dat betekent dat je met elkaar bent en dat je dingen voor elkaar over hebt. En dat je ook met elkaar zorgt dat 2018 een enorm succes wordt. Hey Carolina, how are you doing? This is Jelle speaking from Leeuwarden. Hi. Hey, I'm fine. How are you? Busy as expected, yeah. It's just like working 24/7 right now. Caroline is van Mons, dat dit weekend het openingsfeest had van haar rol als culturele haardstad in dit jaar. Jelle Burgera van de Leeuwarders die had intussen contact met elk die in die internationale wereld wat dingen had of budgetten kan. Okay. I'll see you then this weekend and we'll discuss everything then in more detail this weekend. Yeah. Hey, good luck with the last preparations. Hey, thanks. See ya. Bye bye. Er komt nog eens ergens, hè? Ik kom nog eens ergens. Ja, dat is ook nodig voor Europese culturele haardstad. Het met hier een heel interessant evenement worden. Maar die Europese link die is ook heel erg wichtig. Maar hoe lijst nou meestal in de rest van Europa uit hoe mooi het Leeuwarden is?
Nou, we hebben een heel sterk verhaal van culturele haatstad. Dus hoe wij van ons gemeenschap, ons community is dat in het Engels, een iepen gemeenschap maken willen. Via die drie thema's, natuur, cultuur, stad en platteland en gemeenschapszin en diversiteit. Als dat verhaal uitluistert, dat is iets wat men in heel Europa herkent. Als je maar komt dat wel aan? Snappen ze dat in Mons wel? Absoluut, ja. Als je vooral het voorbeeld van bijvoorbeeld de relatie tussen stad en platteland. En het feit dat het platteland het steeds moeilijker krijgt. Ik denk onder de Lietse Squam die sluiten met omdat er net genoeg leerlingen op zitten. Dat is dus iets net wat alleen hier in Friesland en Nederland gebeurt, maar wat men in heel Europa herkent. Dus die relatie vindt men heel erg interessant, hoe wij cultuur broeken om grotere thema's te werken. Dus dat het net alleen nog een leuk evenement is wat bezieken kist, maar dat er nog een hele boodschap achter zit. Dat is wat men in Europa heel erg omspreekt. Dus het is heel belangrijk die contacten die je hebt om die goed te onderhouden. Dat is heel erg belangrijk. Wij hebben in de BID-boekfase meer dan 300 internationale partners achter ons plan creëren. Dat is heel erg mooi, dat heeft de jury gekend. Maar nu moet het ook uitgevoerd worden. Dus we moeten ook echt, kijk, dat we de lokale en de nationale culturele sector beloeken bij al onze plannen. Is het ook heel erg belangrijk dat we de internationale sector erbij beloeken. Ik had ook aan jou gevraagd om wat te vertellen over het beleid en strategie wat hier nu bij MBTC wordt gevoerd. Ik ben ook wel benieuwd naar jullie gedachten zeg maar, op culturele hoofdstad. Hè, want jullie hebben 2018 als themajaar benoemd. En, dus internationaal. Dat ken je als Ljouwert net helemaal alleen. Anita maakt dus op een nij de vraag in. Nou, naar het Nationaal Bureau voor Toerisme en de directeur daarvan heet Conrad van Tichel. Jullie hebben ook de contacten met partners die voor ons interessant zijn. Ja, als we dan die 5 blockbusters hebben waar internationaal publiek op afkomt, ja, dan moeten we ook de verbinding met Schiphol gaan leggen, met vliegmaatschappijen. Klopt. Ja. Friesland was tot nu toe voor jullie een paar meren, een paar bootjes, misschien de Waddeneilanden en dat was het dan. Is het veranderd? Friesland heeft natuurlijk een heel krachtig product op, je zegt het al, de meren, de Wadden. Maar het culturele aspect is eigenlijk nooit echt zo naar voren gekomen. En dat kan natuurlijk met culturele hoofdstad een heel goed aandachtspunt worden. Ja, maakt dat de werkzaamheden voor jullie anders? Nou, de werkzaamheden niet zozeer. Het is alleen het product wordt iets anders. Het wordt iets rijker. Het wordt kijkt nu iets anders breder. naar Friesland. Je krijgt een breder blik van Friesland. En ik denk wat met name belangrijk is om het telkens te leggen van oké, wat is het authentieke? Wat is zo specifiek aan Friesland? En kijken van welke culturele projecten daarbinnen passen. Maar het is vanzelfs de vraag of Hollander wel safvolle van mij kregen had dat Ljouwert sinds maar Friesland de wichtigste rol speelt in het hele proces. Te meer dat het al je nog volle meer inhouden zal. En daarvoor komen we bij Oets Westerhof. Een van de grote inspirators in de jaren dat Ljouwert de titel kreeg. De kwalificatie die was nog heel zonder but. Maar nu had er net eens meer tijd om hem te skeren. Wat doet nou het heden bij de culturele haatstad? Ik ben heel wat achter de schermen dwaan om ervoor te zorgen dat dit museum de lange termijn, dus dat wat we om maatschappelijke verhoring bereiken willen met 2018, dat structuur krijgt. En het tweede is dat, zolang het artistiek leren er net is, houd ik me bij de inhoud van het programma dwaan. Want dat is in feite van de Belg Lieven Bertels, de artistieke directeur. En die komt eind maart deze kant uit en zet dan het eindplaatsje del. Maar de trein riet al. Natuurlijk is het spoorboekje nog niet helemaal uitgeschreven, dus we gaan een aantal dingen doen. We gaan kijken wie er op die trein zit natuurlijk, daar ben ik nu mee bezig. Wat is het team, waarmee gaan we werken? Maar wat ik alvast heel leuk vind, is dat hij in de goede richting gaat. Dat er veel kolen in de bak zitten. En dat hij straks met een rotvaart in een feestjaar aankomt. Dan komt er een verhaal over Poolse lui die hier arbeidt in de gringente van Hartman in Sijsberm. Of het Frieske hinder wat ik een wichtige rol spelen zal. Maar er is volle meer. We hebben 5 programma's. Mijn programma is programma Natuur en Cultuur. Er zitten 8 projecten in. 3 main events en 5 iets kleinere programma's, projecten. En wat we doen is dat we eigenlijk nu vanuit de conceptuele fase heel erg gaan nadenken van hoe gaan we een programma maken wat in 2018 voor het publiek een logisch verhaal vertelt.
Dus we zijn bezig om de grote events te benoemen voor het publiek. De programma's die qua legacy, dus wat er achterblijft na 2018, goed te benoemen. En echt bijna routes te maken door het programma. Dus het is heel erg het samensmelten van alle verschillende projecten die we tot nu toe in het bidboek hebben staan. Ja, een goede journalist vraagt dan altijd van, en wat betekent dat concreet? Nou ja, voor mij is het heel erg het natuurverhaal, het ecologische verhaal. Dus we hebben een aantal projecten die heel erg gaan over bijvoorbeeld biodiversiteit. En hoe de relatie tussen biodiversiteit, het verlies aan biodiversiteit in Nederland, in Friesland, maar ook in Europa, heel veel raakvlakken heeft met het verlies aan culturele diversiteit. Dus denk aan taal, denk aan cultuur, denk aan eetpatronen, et cetera. Maar ook een project waar ik straks een bijeenkomst heb met de hele waterindustrie in Leeuwarden. Watertechnologie is natuurlijk in Leeuwarden een enorm thema, een enorme economie eigenlijk. Maar het begrip water vanuit cultuurhistorisch perspectief in Friesland is natuurlijk een enorme bijna identiteitsdrager. Dus hoe kun je nou met de verschillende de wetenschappers, maar ook kunstenaars, burgers, natuurbeschermers, hoe kun je nou dat hele programma water op echt een hele mooie manier in 2018 aan het publiek vertellen? Harmen van der Hoek is dus programmamaker van het programma Nature and Culture van Culturele Haatstad. En hoewel alles nog lang net klaar is en Bertels de nouwe geermaat, hij kan toch wel wat concreets zo aan. Op de Schelling gaan we een kwelder aanleggen in de vorm van een Mondriaan-schilderij. Dus dat je heel erg die natuurlijke processen die normaal plaatsvinden op een hele visuele manier kunt zien als publiek zijnde. Daarnaast, rondom het thema biodiversiteit, gaan we de Grutto uitzwaaien bijvoorbeeld. We gaan een heel groot event organiseren buiten Friesland met 1000 muzikanten, 1000 dansers en heel veel publiek. Waarin we eigenlijk de jaarlijkse Grutto-migratie naar Zuid-Europa met elkaar gaan vieren. En dat doen we eigenlijk om een hele bijzondere reden. Omdat die Grutto vervolgens door Europa trekt. En rond eigenlijk die route gaan we volgen met een reizend festival. En zo komt Hanita van der Schaaf dan weer bij de producer Kees ter Wiska van Scheltinga van Landschapsbeheer Friesland. Het verlies van biodiversiteit, daar gaat het om. Ik zag ooit een prachtige folder liggen bij een marketingorganisatie. En die verkoopt Friesland nog als een weiland vol met bloemen. Nou, dat is niet zo. En dan zie je ook dat Koning van de Grijden, wat regionaal ontstaan is en langzamerhand al een landelijke uitstraling krijgt. We staan op 3 februari op de landelijke weidetop. We zijn bij de staatssecretaris geweest, Dijksma, om een heel gesprek te hebben. Dus dat budget dat de Koning van de Grijden een zodanig opgaande lijn had dat in 2018 echt stal krijgt? Ja, en dan mag je er ook wat hardere resultaten van verwachten. Namelijk meer biodiversiteit, meer weidevogels. Ja. Maar we willen toch Shell-litten. We willen je toch mensen gaan en al die 200.000 mensen die kennen net in die grijden de bezig is. Nee, dat is ook zo. Maar dat moet je ook, dat gaat ook niet gebeuren. Maar dat gaat voor de meeste onderdelen van 2018 niet gebeuren. Dus dat moet je altijd op zijn schaal bekijken. Als je naar een stiltegebied gaat aan de Waddenzee, ga je er ook niet met 100.000 man staan. En dan geef je een bepaalde kwaliteit. Ik denk dat het ervaren dat er weer vogelgeluiden zijn in de weiland. Maar dat je tegelijkertijd op het erf van een boer kunt zien hoe dat tot stand komt. Want die twee horen gewoon bij elkaar. En dat je daar even verderop aan de rand van het weiland een natuurorganisatie vindt die daar gezamenlijk optrekken. Ik denk als we dat bereiken, dat we dan heel ver zijn al. Via het wetenschappelijk programma van Teun Spiersma worden al sinds een paar jaar een aantal grutto's gezenderd, wat al heel bijzonder is. Nou, er komen er nu nog veel meer bij. En dat is misschien het handigste om even aan een plaatje te laten zien. Dit is ook eigenlijk hoe het programma van King of the Meadows wordt opgebouwd. Wij nemen de flyway van de grutto in dit geval, die overigens uit Afrika komt, Mauritanië, hier begint, ja, precies, nemen wij als kapstok voor een heel breed programma. Hier gaan we educatie aan koppelen. We gaan met scholen uit Friesland verbinden aan scholen in Spanje en Portugal. We gaan met muzikanten een hele birdsymfonie, maar dat ben ik niet, dat is bijvoorbeeld Sietse Pruiksma in dit geval. Maar die gaat werken met lokale en regionale muzikanten en kunstenaars. Zo ga je langs de universiteit om en de BirdLife International-achtige organisaties om daar onderzoek te doen. Zo hebben we dus die hele flyway is onze verbeelding van hoe die grutto bij ons komt. Altijd gekoppeld is aan wat er hier gebeurt in Spanje, wat er hier gebeurt in Portugal, wat er onderweg gebeurt.
En het liefst ook nog gekoppeld aan Engeland en IJsland. Dat is dus een heel breed programma. En daarom is King of the Meadows in dit geval ook een heel goed project binnen Leeuwarden 2018, vinden wij. Omdat het die hele keten weergeeft van economie, van een cultuur, van die vogel dus ons Europees verbindt met elkaar. Wat we doen, wat we laten, hoe we erover schrijven, wat voor gedichten we erover maken. Dat maakt allemaal niet uit. En die Flyway is dus voor het hele programma wat ik al zei, geweldig kapsel. Dit is wel een mooi voorbeeld van hoe vanuit Silence of the Bees, waar Vilt heel centraal staat en diversiteit, dat weer van invloed is op de grutto. Dit is een computertas waar iemand hier van een klein stukje vol prachtige grutto heeft gemaakt. Die moet ook in de merchandising van 2018. Dat zou prachtig zijn. Ja, wakker mooi, maar er bloedt net zo heel veel als kriesnoer. Ken je daar in 2018 nou wel wat mee? Nou, dat is een hele belangrijke vraag. En de vraag, kun je daar wat mee, die zou je eigenlijk moeten beantwoorden van je moet er wat mee. Want die grutto staat eigenlijk symbool voor iets. En dat is het feit dat we eigenlijk in een van de meest vruchtbare gebieden ter wereld leven in Nederland. Maar dat we koploper zijn in Europa op het gebied van verlies van biodiversiteit. En als je dat op zijn beloop laat gaan, dan heb je straks eigenlijk, als je om je heen kijkt, heb je geen biodiversiteit meer. En de vraag die wij ons stellen, is dat nu alleen een probleem voor biologen en voor natuurliefhebbers? Of is dat een probleem die eigenlijk veel breder gaat en verlies je daar een heel groot deel van je cultuur mee? En wat wij heel erg zien, dat laten ook onderzoeken zien, en dat willen we echt naar voren brengen, is dat het verlies van biodiversiteit echt consequenties heeft voor je verlies aan culturele diversiteit. Dus je wilt die Meerskip ook nog wat leren? Nou, we willen de Meerskip echt heel erg betrekken in ieder geval hierin. En leren is inderdaad een goed woord, maar ook eigenlijk inspireren op datgene wat het ook in 2025 misschien weer zou kunnen zijn. Nou, zo rijdt je de programma's wel mooi kleer. Er wordt al jaar aan werken. Maar wij Leur van de Meerskip, die binnen ik nog. Ik neem hier een voorbeeldje. Fred Posma van Bond in de polder. Onze grote hobby is reizen en een andere hobby is klassieke auto's. En dat proberen we op een zo leuk mogelijke manier te combineren. En wij doen graag unieke dingen. Dingen die een ander niet doet. Waar zijn jullie allemaal geweest? Wij zijn naar de Noordkaap geweest. We hebben Route 66 gedaan. Wij hebben de Trans-Amazonica gaan we nu doen, door het Amazonegebied. En we hebben de Panamericana gereden. Die loopt van Ushuaia, Zuid-Amerika, het onderste punt. En we zijn helemaal doorgereden naar Alaska. Dat hebben we in 2 etappes gedaan. Exact 100 jaar na het overlijden van Mata Hari in 1917 gaan we een rit organiseren. Langs 11 steden. Die begint in Leeuwarden en die eindigt in Parijs. En dan hebben jullie heel Europa gezien? Dan gaan we naar Berlijn, naar Praag, Wenen, Venetië, Monaco, Genève, Parijs. Dat zijn allemaal de plaatsen waar Mata Hari is opgetreden? Een aantal plaatsen heeft ze gewoond, dan wel heeft opgetreden, ja. Dus je gaat weg uit Leeuwarden en je rijdt naar Berlijn, laat ik zo maar zeggen? De eerste etappe is Leeuwarden-Berlijn. Ja. En dan gaan we de dag daarna Berlijn bekijken. En we proberen om wat artiesten, liefst Friese artiesten mee te nemen om die onderweg op te laten treden. En we hebben ook bedacht, Ted Roosendaal, dat is de Friese Mata Hari, die willen we eigenlijk 100 jaar later in hetzelfde theater in Parijs op laten treden waar zij ook in haar eerste optreden heeft gedaan. De Folie Bergère? Ja, klopt. En daar ook iedereen uitnodigen vanuit Friesland? Dat zou leuk wezen, ja. Die plannen zijn er wel, ja. Dan komen jullie met zo'n plan natuurlijk dan 2017, 2018 bij culturele hoofdstad. Ja, we willen graag in Leeuwarden starten, op het Zaailand of voor het huis waar Mata Hari geboren is. Dus dan kom je in Leeuwarden terecht. En is het leuk om dat natuurlijk in het jaar te doen waarin Leeuwarden ook culturele hoofdstad is. De belangrijkste vraag die wij aan hem stellen zelf, van wat heeft er van u nodig? Want wij nemen dat initiatief net van hem over. Hij is initiatiefnemer. Wij vragen aan hem wat heeft hij nodig. Dus wil hij ondersteuning in de communicatie? Misschien heeft er een yieldvraag. Dus wij proberen vooral als een soort van regieorganisatie te zien, heel faciliterend, van wat heeft hij van u nodig. Dus 2018 is je ideeën en de ideeën die het orenmeest kan hebben over hoe je een mooie ier mee te kennen doen. Ja, en het draait vooral om verbindingen. Dus wij proberen verbindingen te lezen tussen mensen die allemaal initiatieven dwaanden binnen. Wij proberen initiatieven die uit de groen komen, zeg maar, te ondersteunen. Zover dat het binnen nu zijn mogelijkheden leidt.
Waarom naar Oets Westerhof? Want zijn lange termijnverhaal na 2018, de bestendiging, dat vreegt nog wel wat meer van de meesken, van die Mierskip. Heel simpel, de Mierskip-site, wij willen in 2018 een paar leuke dingen organiseren. Ja. Sa. Ja. En dan maar toch het zeggen, ja, maar dat mag er in 2019 en 2020 ik nog eens. Ja, dat is zo. Ja. Maar die effecten zult ik ha. En net al hier zichtbaar in. Ik bedoel, ja, sommigen leren hem heel makkelijk uittekenen. Op het stuit als de Alve Fontein del 6. Maar direct verzwaren hier dat er in 2020 ook nog op past doet, zeg maar. Ja. Maar de andere kant is, ik vind een mooi voorbeeld altijd. We willen een mooi kamermuziekfestival del zetten in Oranjewoud. Maar op het stuit dat toeristen daarheen komen. Dan mag er echt verzwaren dat er meer aanbod is dan alleen dat festival. Dus dan mag ik zien van, hoe kun je een mooi plan maken, zodat mensen dat ik wat te keuren in hebben, wat te fietsen hebben. En dat gebied wordt daarmee onttrekkelijker om te wezen. Nou, op het moment dat je dat del zette, dan ga je daar in 2020 nog wat aan. Ja, als ik dat naar weer vertalen, zit ik hier gewoon toerisme op lange termijn aan het zeker stellen. Het toerisme is één, maar hetzelfde geldt voor de manier waarop we ons weekwerk organiseren. Dus we hebben meerdere projecten die het in de weekend in Ljouwert, maar ook in andere gebieden, die het wel wat een extra impulsbroeken kennen. Nou, op het moment dat er het nodige opzest in geerwerk met squalen, in geerwerk met wolwezenswerk, dan mag er ook voor zorgen dat er in 2020 ook nog activiteiten binnen en verder. Omdat die activering heel wezenlijk is. Nou, we hadden dat in verschillende gebieden hebben we dat eigenlijk uitwerken. Dus we zijn iemand die gaat meer over de wat toeristische kant. Iemand gaat meer over de sociale kant. Iemand gaat meer over de ecologische kant. Iemand gaat over de lange termijn geerwerking met Europa. En iemand gaat meer over alles wat te krijgen had met ondernemerschap. Dus hoe zorgen ze ervoor dat die creatieve industrie bijvoorbeeld een impuls krijgt. Het gebouw kijken of je hem kan zien. Deze weekend gaat het dus los. Culturele haardstad Ljouwert leert hem zelf zien. En wij met antwoordje of klappen of nog wat bedenken van de zijkant. Maar de linie van culturele haardstad die stiert wel vast. Empowerment. Ja, dus het gaat eigenlijk om het beloeken van mensen die het tussen wal en schip bijvoorbeeld rijden. Het draait om ecology, dus dat gaat eigenlijk om van hoe worden wij bewust van de omjouwing van uw zinnen. Dus de trend is entrepreneurship. Dus hoe kunnen we eigenlijk door culturele hoofdstad ik zorgen dat ondernemers daarvan profiteren of dingen ontwikkelen. Dan hebben wij Europa, want wij zijn een IEP-mierskip, dus het draait om verbindingen in Europa. En de laatste is experience, want uiteindelijk hopen wij natuurlijk ook dat er een prutte toeristen naar Friesland komen die het een geweldige tijd hier herstellen en een hele mooie belevenis hebben. Ja, ongetwijfeld geweldig, maar dan zit ik van waarom maakt eigenlijk alles in het Engels? Ik ga in van deze documentaire heel soort Engelse termen hier. Dan denk je van, we zijn uit Friesland? Dat klopt. En wij gaan in onze communicatiemiddelen, wij zijn tweetalig. Fries, Nederlands, Engels, dat is de basis. En misschien moeten we ook nog wel Duits doen, want Duitsland is natuurlijk heel dichtbij. Wij zijn een culturele hoofdstad namens Europa. En in de fases waarin wij de wedstrijd winnen moesten, we natuurlijk die Engelse taal heel belangrijk. Want wij presenteerden dat aan die jury die het internationaal is. Wij komen nu in de fase dat wij Nederland, Friesland en Ljouwert erbij beloeken willen. Dus dan kom ik andere talen in beeld. En dus tweetalig is het uitgangspunt. Ja, dat betekent dus dat je... Ik zie in Friesen dagelijks zeggen van het is geen feestje like als Friesland 2000. Een intiem feestje. Nee, dit is een feestje naar Boetenta, naar Europe. Ja, het is eigenlijk, als dat niks juist is, maar onder projecten hebben we projecten waarbij we vanuit Friesland en Europa inloeken. Nou, Koning of the Gride is een voorbeeld waarbij we de trektocht van de Grutto volgen. We hebben ook projecten waarbij we mensen naar Friesland taalloeken willen. Dus dat ben bijvoorbeeld, ik vind Giant Steps, dat zijn die hele grote marionetten. Dus die rennen als een oerde afsluiting naar Ljouwert. Nou, daarmee hebben wij hele grote groepen bezoekers verwachten. En een derde dimensie van het verhaal, dat is vooral de online dimensie. Dus wij hebben een boodschap aan Europa. En die boodschap die willen wij de wereld insturen. En dat doen we vooral heel sterk via een online strategie. Dus dat zijn eigenlijk de drie paden die wij bewandelen. Dus Friesland goes international? Yes, we go.
Maar waarom is dat eens? Waarom ben ik niet gewoon in de taal die ik geleerd heb van mijn ouders, het Fries?